momento de devoción con Dios, para encorajar, inspirar y bendicionar. Bombini. De Bijbeltekst van vandaag kunnen we vinden in het boek Efesiërs hoofdstuk 4, vers 31 en 32. Doe alle wrok, woede en haat uit uw leven weg. Vloek niet, maak geen ruzie en beledig elkaar niet. Vermijd alles wat slecht is. Wees in plaats daarvan vriendelijk en liefdevol voor elkaar. Vergeef elkaar zoals God uw zonde heeft vergeven, omdat Christus voor u had. Vaak herkennen wij niet het onvergeven in ons. We denken dat we vergeven zijn, maar dat is niet zo. Als wij God niet vragen om onze onvergevensgezindheid aan ons te openbaren, kunnen we nooit vrij zijn van dat verlamde greep in ons leven. Een groot deel om zeker te weten dat ons leven schoon is voor God, heeft te maken met het vergeven van andere mensen. Wij kunnen nooit verder gaan met alles wat God voor ons heeft, tenzij we het doen. Laten we samen een kort gebed doen. Onze lieve Vader in de hemel, openbaar de onvergeven in ons, zodat wij vergeven bij u kunnen vragen. Alleen u kan ons daarbij helpen om alle woede af te nemen. Help ons, Vader. Dit en alles vraag ik in de lieve naam van Jezus. Amen.